Spoor 8 is de nieuwe digitale methode Frysk voor het primair onderwijs. Voor de onderbouw is een hele nieuwe aanpak uitwerken. Daar kiest een eenvoudig ziekje naar een thema waar een werkje worst. De methode biedt honderden verhalen, opzetsvestjes, filmpjes en suggesties voor taalactiviteiten. Ik vind Spoor 8 echt een verrijking voor het Frysk. Lang wie Frysk het vak dat altijd oorbeleven door de weken en dan kwam het er net meer van. Maar het materiaal weer er ook nergens. Nu hebben we zo'n verskaat om materiaal, dus er is altijd wel wat dat we broeken kunnen. Ja, eigenlijk kan ik zeggen, het Frysk wordt hip. De band die hadden we zin in, die zei zo aan het begin van de week al zien en mij van juf, wanneer hebben we Fries? Spoor 8 die houdt net alleen dat verskaat om het materiaal, maar die houdt ook een heel soort suggesties voor ooractiviteiten die we dwang kennen bij de thema's in de onderbouw. De nieuwe methode is voor slijm digitaal te broeken, maar het is ook eenvoudig om onderdelen te printen. Wie werk je sinds kwart op deze school met de nieuwe Friese methode Spoor 8? En in groep 4 ben we op dit moment bezig met het thema de tijd en dat gaat door de kalender. Spoor 8 bestaat uit verschillende thema's en elk thema bestaat uit 4 lessen. Bij elk thema zit ik een eindopdracht. Les 1 begint met een teaser, dat is een filmpje en dat gaat dit keer over de jest. Dan komen les 2 en 3 en daar werk je erbij zelfstandig in, uit het boekje of via de iPad. En de les 4 is dan de presentatieopdracht. Het is het dan eindelijk Safir voor de band. De band gaan ontzettend hun best doen om al je kleren te maken bij de verschillende seizoenen. Hier is Annemarije met een mooi t-shirt. Op het t-shirt zit een mooi zelftekend hinder. In de lente met daaromheen allemaal blomkes, vlinders en lieve heersbeestjes. In de midden- en boppenbouw kennen de band, als onderdeel van de methode, maar het speeltje Meustertuin op eigen niveau en in eigen tempo werk je aan stavering en grammatica. Ja, je leert wel van wat Friese woorden en wel weer wat nieuwe Friese zinnen. Yes, weer! Als je eerst niet weet wat het eigenlijk betekent, dan weet je Dan zegt een moestertje wel. het. Ja, dan weet je het misschien later wel. Nu ben jij. Ik vind het wel leuk. Waarom? Je kan hier allemaal dingen doen en je moet monsters steeds eten geven. Ja. En je moet hier allemaal vragen doen om het te versnellen. Met deze. Dat is die. Yes! Spoor 8 biedt hij als docent een soort mogelijkheden om te kiezen. Jou op basis van die verlet het vak Frysk vorm en maakt je gebruik van de nieuwe mogelijkheden op het gebied van evaluatie, games en uitdagende taalactiviteiten.